Open een Oh god, oké, wacht. Openen. Het is met film. Ik ben beneden voor. Als we nu een goede pepje naar uithalen. achter doen trouwens. Ja, oh. Oké, wacht. Anders maak je hem even open. Misschien werkt het. Oh, je moet niet die ding zien, toch? Of wel? Anders dan zie je het al. En dan... Nu moeten we wel weten hoeveel we er nog... Deze? Oké. Hoeveel kaarten moeten we nog En dan? doen? 4 naar 8. 4, dus 1. 2. Ja? Oké, 3. Ja. En 4, ja, oké. Ja, ik heb dyscalculie, dus ik vind het al lastig, man. Ja, oké, niet zo. Het is 4, ja. Oké, we hebben de vurige iets. We hebben deze persoon die... Oh. Deze persoon die iets van een mens lijkt. Deze Pokémon die fucking hard schreeuwt. Iets met lure module. Deze duif. Kijk die duif dan zitten. Kijk hem dan, joh. Dat is gewoon duif. Vis gerelateerd iets. Een Pokémon die heel erg moeilijk te krijgen was in Pokémon Go. Eevee, die ga ik aan de camera geven hier. Ja, ik weet het niet. Pikachu. Deze Clefairy. En als laatste kaart Pikachu. En de air gewoon, holy shit, de air kaart. Wow!